Alle hartelijk welkom mensen. Alle hartelijk welkom mensen bij de 5e en laatste aflevering van het programma Doggert van die Dorp van Omroep Friesland. Nog eens alle hartelijk welkom. Het thema van Joert is verliezen, Joert en toekomst. Als eerste gasten mogen wij verwelkomen de heer Harm Andringa en de heer Dirk Geertsma. Heren, welkom in het programma. Om te beginnen met Harm. Je hebt een boek over de oorlog geschreven. Wat had hij het gebracht om een boek over de oorlog te schrijven? Mijn naam over het dorp Holwert erbij. Ja, alles had een oorzaak. En de oorzaak is, ik ben hier geboren in Holwert op een plaats. En de eigenaar van die plaats die had een onderzoek die naar de historie van die boerderij. En toen had de vraag, was toch eens uitziekje Harm, wat er hier nou in de oorlog op die plaats gebeurt. Nou, mijn ouderen leven het meer, mijn oerouderen leven het meer. En toen werd ik onderwezen op de mensen uit Holwert. Dus ik had je mensen in Holwert interviewd. En daar kwamen zo'n protte verhalen uitwaaien over de Duitsers, over de Holwerters, het sociale leven. Net zozeer over de boerderij zelf. En dat was al een aanleiding om die verhalen te verzamelen. Oké, dan is het dorp Holwert in de oorlog de knap doorheen de skarrel, om het maar even zo uit te drukken. Het boek had vooral het doel houden om het sociale leven in kaart te brengen. En daar ben net zozeer skakken en dingen gebeurd. Er ben wel een heel veel mensen voortgaan in arbeidskampen in Duitsland het werken. Er zijn toch een aantal overleden. Maar het leven in Holwert zelf is eigenlijk gewoon wel in oorlog teruggegaan. Oké. Eerst bedanken. Dirk Geertsma. Ja. Even over de ontwikkelingen van na de oorlog dan. Ja? Kun je daar wat over vertellen? Ja, nou, daar had een hele landbouwmechanisatie bij ons. De boeren die schaffen het hinderhouden en schaffen een trekker aan. Van gevolgen dus dat dat er minder volk kwam in de landbouw en die moesten elders werkziekje. Sommigen gingen naar Dokkum toe, maar ik een heel veel te bij kwijtrekken, totdat ze verhuizen naar het westen toe, met name naar de Hoogovens. Oké. En hoe je die kijkt op de ontwikkeling nou in deze tijd hier in Holwert, voor Holwert, de toekomst, om zo maar te zeggen. Nou, wij zullen zorgen maken dat we een dorp hebben waar het goed wijnen in is. Met basisvoorzieningen die moet er blijven. En dan het werkgelegenheid dat zelf wel een toer blijven in de toekomst. Oké, Geertsma. Dat is af hier. Ik maak je ook kapje van de tijd, die drink weer. Tegen dank heren voor je aanwezigheid hier. En wij gaan nu over naar Ariette, naar het vijfde onderdeel van elke dag, de kok. Ja, inderdaad, welkom ik namens mij. Het is heel jammer dat het hier al in het wetten valt, maar kleer, uw kok bloot gewoon terug in. Marco Roes, de laatste keer dat we weer ben. Thema verleden, heden, toekomst. Wat had je ook voor u daarvoor? Nou, ik heb een oude klassieker uit de kast, Lutsen. Een Waldorfsalade, vrij oudbollig gerecht. En dan maak ik een moderne, hippe versie van. En er staat een nije Waldorfsalade. Wat moet ik dan betekenen bij nij? Wat is dan typisch nij? Nou, dat is de uitvoering, de ingrediënten blijven hetzelfde. Het is knolselderij, mandarijn, walnootjes en mayonaise en een beetje kip. En dan heb ik, dit wordt bijvoorbeeld de mandarijn, een gelei van mandarijn. Mayonaise komt uit de Kidderwei, dus je hebt het allemaal in. Ja, ik vind het echt heel sneu dat het je nou in groot waterballet wordt. Laten we overgaan naar het filmpje van de dag. Waar bist u? Ik ben Femke Meinsma. En wat was u later worden? Als ik later groot ben, wil ik secretaresse worden van het dwarsbelang en me inzetten om de mooiste kanten van Holwert aan alle mensen zien te laten. Mijn inzet zou van een groot pad bij toerisme lezen, want Holwert had een hele grote potentie om mensen van buiten het dorp aan te lokken met prachtige arrangementen van in en om het dorp.
er weer uitslaan. Zet er weer van proef. Maar die Peetje gewoon eens uitbakken. Goeiemorgen. Mag ik je wat vragen? Ja hoor. Waar ben je? Ik ben Hessel Hiddema. En ik ben Theo Broersma. Theo, wat vind je van Holwert? Nou, ik zo Holwert, maar ze wilden ze graag zien als een toeristische trekpleister. En dat gaat lukken. Ik denk dat ik dat we ergens in 2009 wel op de werelderfgoedlijst komen te staan van UNESCO. En daar moeten we op inspelen. Want het water is het plak waar de hemel en de aarde het toneel delen. Mooi zijn, Theo. En wat was het later weer, Hessel? Nou, als ik later groot ben, wil ik voorzitter van het dwarsbelang worden. Dan wil ik activiteiten ontwikkelen die leefbaarheid binnen het dwars bevorderen. Zodat de verschillende faciliteiten voor de bewoners zoveel mogelijk binnen het dwars blijven. We zitten nu aan tafel met de Grutte, Hessel en Femke en Theo. Welkom aan tafel. Femke, ik wil graag met jou beginnen, want jij bent van het dwarsbelang. Hoe oud bent u nou eigenlijk? Ik ben nu 23. Dat is op zich best wel jong om dan op zo'n leeftijd al in het dwarsbelang te zitten. Hoe komt ze daarbij om daar op zo'n jonge leeftijd heen te gaan? Nou, eigenlijk ben ik er een beetje instonken. Ze hebben me vragen, had ik daar bij, want ja, er moest wat jeugd bij. En ik ga een keer Westen zien. En ik wie eigenlijk de verbaasd door hoeveel er in Holwert spelen. En ik wil er eigenlijk ook graag deel van uitmaken. En wat doe je precies binnen het dwarsbelang? Ik maatje de notulen, dus ik ben secretaresse. En verder zorg ik ervoor dat de oude garde een beetje bij de les bleef. Dus dat we even wat flattere vergaderingen heen kennen. Maar ben die vergadering op zich het dreig? Want ik weet niet precies hoe het gaat, maar vergaderingen vind ik altijd heel dreig. Ja, nou, dat ben ze echt. We hadden natuurlijk verschrikkelijk pruttig te bepraten altijd, want er speelt het heel vol heren. Dat ga je me de hele week al wel heren kennen. En we maken altijd graag uitweiden hoe vroeger en hoe hier en toe. Dus, ik vind het echt heel knap als er zo jong bij het dwarsbelang zit. Heel pruttig succes. Dank u wel. Ik neem het van de jongeren, Ariette. Heren, ik welkom. Theo, mag ik je wat vragen? Ja, Waar bist u? ik ben Theo Broersma. En waar bist u? Ik ben Hessel Hiddema. Nou, is je hem er mee uitgekomen? Mijn dream is uitgekomen. Dat zou vieren in 2009 is het Warngebied is werelderfgoed geworden van UNESCO. En dat betekent dus dat we nou op die lijst staan, dat het beschermd is. En dat willen wij als dorp uitbuiten, vermarkten, om daarmee toeristen te lokken. En dat wil ik doen met een warm informatiecentrum. En dat is echt, dat kan je echt zien als een natweerlocatie. En daar zitten we, nou ja, je wordt wel even om te springen. Dat we Het is om even over te gaan Precies. naar Hessel. Hessel, is die er hem uitgekomen? Daar wordt nog heel druk ombouwd. De dream uit 1974 zouden die wordt maken in Holwert. We zijn maanden wel heel veel bezig om daar aan te loeken, om de verschillende activiteiten hier in het dorp te houden. De faciliteiten ook. Hij moet tegen de binnenmolen. Het is natuurlijk moeilijk om alles in één keer klaar te krijgen, maar het rent en ik zie dat wel zitten, ja. En dat vrees ik het een pro oorlog is vanzelf. Maar instanties en pomeranten bij de gemeente. En er is een hele pro oorlog bij de gemeente. De provincie had van de week naar waar in het dorp West. We zitten er bovenop en echt. Ja. Oké, dus we kunnen van Holwert nog heel wat verwachten van de toekomst. Ja, er zit nog wel wat, er is nog wel wat in petto. Ik moet de tijd nog even broeken voor wat oren dingen. Ik even zeggen als voorzitter van het dorp hoe mooi we mijn want er bezig zijn. Het werk verbroedering, we zitten hier nog wel in de Rijn, maar we zijn er al hier. We doen het wel als Holwert Maaienwander. Ik wil ook even Televisie Friesland bedanken voor de kans die we hier krijgen om als Holwert uzelf te profileren op een manier zoals we dat nou doen. Iedereen had het jongen, het rent als een trein, vinden wij. En wij zetten hier iets geweldigs deel. Dat is een kans die dus bijna wordt. Dan is er nooit. We hebben 2 vrouwen van de regie. Net te lang, maar ik vind het heel geweldig. En wij gaan even een liedje van deze dames. Want die droegen echt de show tot nota. Even een applausje voor hun. Applaus voor de regie, dames en heren. Ik viel de klamme klauwen van de regisseur al in mijn nekken.
En ze knipt krijgt zo lang dat de laatste adem straks Hessel, uitknipt. dankjewel. We maken nou een stapje. Ja, Hessel, wij Ja, zijn de hele tijd dat kwijkje maar z'n allen, maar we gaan echt een hele leuke praatjes maken in Holwert. En volgens mij gaat in en al heen naar het daar. Ze zijn helemaal vooruit. Jongens, het wordt is on Jim. Applaus. Wij zetten wel. Richard, dat weer een applaus helemaal voor jou. En ik maar van Jet. Ja? Kun je toch eens wat vertellen over voetbal? Jawel. Nou, blaan maar los. Nou, ik vind gewoon die trucjes zo leuk en zo. Van voetbal? Ja. Ja. Dus ik begreep waar jij even een voetbaljaar aan had. En die had net mij om. Maar dat hindert niks. Nee, ik ken wel van Hoorl helje. Ja, maar daar gaan we net zo volle tijd voor. Nee, dat weet ik. En Mike, die vrije was letter worden, was? Dat weet ik net. Wat dacht je hem heid? Waar die dan werken. En ik get naar boordmaatje of zo. Van dat weet ik net, want hij is er nergens weg of zo. En dat vind je het er zo volle als net zo volle en maar je met nog een werkteam? Werkt je met me? Dus mensen die werkt bij Skill hier, maar wat ik leuk vind, want hij zei dat er direct werkt en dat er dan vrijdag echt nog vrij is om te voeren. Oh, goed zo. Nou, bedankt Richard. Dan gaan we naar Jetsen. Hoe stond we graag op de televisie, Jetsen? Jawel. Ja? En wat vind je leuk om op de televisie? Nou, dat iedereen je kan zien. Dat vind je mooi. Ja. En wie is er een beetje zenuwachtig? Doet je helemaal? Niet echt. En hier is ook nog een vraag voor Renne. Daar had niet zijn van ik wil jou ook wel wat vragen. Ja. Ja? Wist u ik erg riek? Als ik erg riek ben? Ja, maar die vraag ga ik dus net op rekenen, want dat is voor de belasting net zo schadelijk. Maar ik ben ik knap riek. Ik ben in huis 200 in een kap en ik heb een geweldige vrouw en ik haal je ben en pakenzeters. Dat je zit werkelijk een hele rieke man. Ja. Nou, Jetse en Richard, maar ik ben tegentank zei je dat je me even mij doen in het programma? Jawel. Oké. Ja. Nou, dankjewel. Even een applaus, mensen. Dankjewel. Ja, dat is dan. Kom maar. Nou, zit er met de kort. Ja? Oké. Nou, goeie jongen. Goedemiddag, Welkom, Bengel. Hessel Bierma. Ja. Een bekende Holweter. Ja, alsjeblieft. Nou, wij herinneren je jou als een grindeboer. Altijd fleurig, altijd fluitje. Is dat jouw karakter of je dat omzet van het dag elke keer dat jou zo fleurig? Het is van beiden. Het is eigenlijk mijn karakter. En het meeste daarvan is, en dan ben ik een bevoorrecht mens in deze wereld. Ik ga alle weken ga ik bij 300 vrouwen. En waar doet mij dat je nou? Nee, absoluut weer. En dan kun je ervan denken waar je willen. Dichter bij de man. En dan kun je me van denken waar je willen, maar zou je het verhaal? En in die tijd weer een boeien naar binnen staan. Het weer een hele wij in Holwert een hele boeien naar binnen staan. En ik heb 43 keer in de vastritten winnen. En met alle plezier. En daarheen we een hele beste mensen staan. Maar mag ik even onderbreken, maar de tijd gaat verder. Wat is jouw kijk op de toekomst? Pessimistisch, optimistisch? Nee, optimistisch. Want ik zie hele dingen gebeuren. Als wij die Centraal-Azië-dakum krijgen, dan krijgen we vast liedskalige bedrijven in de buurt. En die de tijd is alweer om. Maar jou dank je voor je aanwezigheid hier. En even een applaus voor Hessel Bierma. Dankjewel. Nou Michael, ik zie dat het al helemaal in orde. Ik vind het zo zonde van je. Ik heb gezien hoe mooi het aan het klaarmaken was. En dus eigenlijk alles in het water gelopen. Kun je nog even in het kort zeggen wat hier nou precies allemaal op ligt? Ik heb hier een stukje piepkuikenborst, een gelei van mandarijnen, blokjes knolselderij met mandarijntjes en mayonaise uit Kidden. Nou, ik wil je bij deze echt heel hartelijk bedanken. Je hebt zo goed voor ons gekookt. We staan hier gewoon midden in de regen. Je gaat gewoon door. Ik vind het echt fantastisch. Kunnen mensen jou ook nog op hun website vinden? Ja, dat kan. herbergdewaard.nl. Nou, ik vind je fantastisch en wie weet word je wel eens een echte tv-kok. Dankjewel. In plaats van de kunst, we hebben normaal ons kunstitem. Dat wordt in dit geval het stokje overdragen naar Witmarsum. Zij zijn het volgende dorp.
Ja, bedankt. Ik neem het woord nog één keer oer. We hebben hier een oordwarp. Die gaat straks weer verder. Maar de cirkel met de estafette die te maken wordt. We hadden een ludiek vogeltje bovenop zet. Het roekje voor Holwert. De Holwerter roek. Een bekend uitspraakje hier. Wij wilden het doorhandigen. Bij deze, de stok, of ja, het stokje, de stok. Mensen gaat er een scap van maken. En wij hebben de kroon op het werk gezet. Een hele grote succes dat we wensen na je weken. Ik hoop voor jij ik beter waar. We hebben van de weken, nou ja, redelijk getroffen, behalve wie woord. Maar heel grote succes. Ja, dankjewel. Het is een... even een applaus afwachtje. Het is een prachtige stokwoord. Het is een hartstikke groot ding. Dus ja, Jim had er al zo'n mooi vogeltje op zetten. Nou, maar wij betekenen wat we nog daarbij verzinnen. Nou, dat zullen we komende weken wel opkomen. En aan het eind van de week zul je wel wat het worden is dan. Heel veel succes ermee en we zullen al eerst in. Alleen het is wat op mijn oorlog tijd, maar we worden nog aan. Ja. Tino, oké. Mensen, we zijn online gekomen van het programma van alle 4 afleveringen. Deze week vanuit Holwert. Alle hartelijk dank. En we eindigen dit programma met een gedicht en met muzikale afsluiting. En ik wil graag zeggen, er is maar één die dat goed verwoorden kan, hoe het gedicht is van Ik heb een droom. De hele week hebben we het gewoon over een droom. De enige die dat echt goed verwoorden kan is Inne Bilker zelf. Maar een prachtig gedicht, Ik heb een droom. Dankjewel, Ariët. Ik heb een droom. Ik droom van de Vriendske ikkers, mijn borgers, bieten en noord. Van alle traaienboerenhuizen door de Rienske velden van Elba. Naar de vette klaaigroen Deltside langs de Holwerter Veert. Ik heb een droom van een veert vol regen, klapperende ziel en fluisterende boot. Onderwijs van alle Frieske steden naar het wankje waar. Ik heb een droom van blauwe lucht met jaaiende wolken. Stiefblauw spon boven de Westerpolder. En boven de eerste Holwerterpolder met velden zwier van kwalsiet, kool en kei. Ik heb een droom van een lange lome zeediek. Waar de binnen kan bepleisteren met witwollige skieën en vaske, zwiertrokende schepenstrand. En aan de zeekant een voet- en fietserspaad, uithalen van Gibraltar en Kopenhagen. Ik heb een droom dat u zo vandaag een hanoffelijk nestelje kind op een groenwit hardenwitse stien had. Van een seniorenflat, honga hier met fitness, massage en pimpsalons. Om letter rimpelvrij en hege bloeddruk hier om de burgerhol in Holwerdelflyen te kennen. Ik heb een droom. Ik heb een droom dat de toekomst van uw jonge mensen in dit dorp verzekerd is. Ik droom van werk, werk, werk. Werk op camping Kletterboer. Werk in jachthavens. Groeperen rond een toegang naar het waard. Met het zoete wetter van de Holwerter Veert. Haar in het zoute wetter van de Waardzee nestelt. Ik heb een droom van doemsende bakjes in de zweef. Voorin een grauwe in en achterin een fin. Van 2 ben op 1 hinder in de draaimoenen. Voorop een fin in, achterop een grauwe. Ik heb een droom van een broezend dorpsfeest op het keetje. Van een feest waar alle bewoners haar uitlipje in kermis, keetsen, korpsen, tja en quickstep. Wat zijn 4 dat feest. Ik droom van catechisatie op een bobbenzeel van het Amelander Veerhuis. Van klaverjassen en een casino in het gebouw van christelijke belang. Ik heb een droom. En ik blijf dromen van een dorp. Met de bevolking netjes tegen de ros, leeuwen en aankomst de schouders onder haar toekomst zet. Een bevolking die het harde skeel onder nabij leidt. En dat de komende generaties Holwerters volboerd die uitdaging aangaan. Droom, mij. Teken rennen, via de Frieske bouwkien. Dat het kerkhof jemmen roezen, in de stieve westenwind.
uit het land van bouw en grijpen in de kille winternacht. Over de toer, schouwen striep de velde moer. Trouwe wachter van de klei, neem eens nu mijn deze wijn. Schouwt je heel de brood en koer, het nog mij die over de toer. Dertig mei, mijn watersmaten, blieren jong, iets dagen wie. Dertig liette vocht en strunde, simmerdij, in keersmans wie. Derden schijn van warme meesken, jeugd en vrij, door het heegste zet. Leidt het losslag van mijn dromen, dat nee dat vergeet ik net. Over de toer, stade striep de velde roer. Trouwe wachter van de klaar.